Ik wil nou nog reacted op die comments van die subscribers as in ook die viewers. Toen zie ik zomaar 21 promo. En Pengi het is ongedrop kapsabel. Huh? Nice, shout-out ouwens. Ik wil nou in die dingen gaan. Zo kijk ik, ons gaan in die dingen. Nee, worry niet. Welkom bij de Wild & Paul Reaction Channel. Ik heb besloten om nou nog een video te doen. Maar daar is die puntie. Die punt wat ik wil maken is op die track. Let's go into this one. Hij moet toch vragen als ze sana met een enemy. Eerst een silo wat me zal leitela. Kapsabo sa me leitela. Hoe ze gina, hoe ze dala, hoe zal ik dala met die enemy voeren toe. Hij zou zijn nummer krijgen bij mij. Hij wat enemy is. Hij moet denken, hij komt weg. Waarom? Weet je, die minuten zijn niet gewoon, mensen hebben niet gewoon. Waar je kan raken, haken. Waarom dood, pakamisja. Maar ja, als ik heb paans die niet meer. Maar door dat ze niet richtig kan. Ik mag toen Slavi Lanka. Slavi Lanka, ja. Gila, oh, maar doe dat. Maar doe dat! Salut! Salut! Kapsabel. Maar doe dat. Oskap! Kapsabel! Tegel op een silo wat hij gaan halen. Breng op je kapat ding, direct op je kapat ding glas. Bim silo wat hij gaan halen. Breng het bim silo. Ik kan niet kiezen in een dood wat kan gaan. Dus kan niet kiezen. Ons kan langlijst maslabing lang. Ik tegel een skombizo. En kafu genio say sana baita kanini kam van Slavilanga on maak veel frikken ni kam van Slavilanga man. Shinjay, ik zijn dood hij staan nog knip tani buvana man. Buvana op glas, buvana op drank. Nakasana getela buvana, nakasana getela di kam Slavilanga. Buvana, so een sale kan de plan skombizo. Salut ja. Salut. Zo. Mossa gereden ooit. Ik hoor alle beef met mij, dorp location, dan kom ik tot banjo naar huis, zoek een pizza skade, fokken genade. Is die respond voor Garo G? Ik hoor hulle beef met mij. Huh? Is die Ik respond? hoor alle beef met mij, dorp location, dan kom ik tot banjo naar huis, zoek een pizza skade, fokken genade. Kan je wel foto van Jesus wijs voor. Ik hoor jullie beef met mij. Send me a location. Ik kom tot binnen in jouw huis. 21 promo. Dan kom ik tot banjo naar huis, zoek een pizza skade, fokken genade. Kan je wel foto van Jesus wijs, 4x2 was de 1x1. Als je hoor moet komen, zal die man mij vis. Eye by eye, bullet by bullet, fokken maar poes als man hier kus. En mij richten, ik heb gisteren gepraat met die spikte. Rest in peace met mijn x'en. Aan mijn hoenen maak vast en die flitsen. Zij tappio's bieden ze ikte. Vio's geef ik voor bij op een trikte. Ik deel in mijn pizza ze. Wacht. Pengi noem mijn naam eens om mijn broer. Gepraat met die spikte. Rest in peace met mijn x'en. Aan mijn hoenen maak vast en die flitsen. Zij tappio's bieden ze ikte. Wie is Tappie? Wie is dat? Van wie praat die man? Aan mijn hoenen maak vast en die flitsen. Zij tappio's bieden ze ikte. Vio's geef ik voor bij op een trikte. Ik deel in mijn Zeg van mij, mijn broer, man. Woe, wie praat die man niet? pizza ze fikte. Vio geef ik een business system. Hij deed gelinkt met water, spres rewind, dus mijn gas is zat. Maar al wat ik eerst daar doen is aan de move van die pak de stad. Als ik wat voor ik beveel, ze kan me niet naast je bel. Ze kan me niet naast je Als ik wat voor ik beveel. Ik beveel mezelf. Iemand anders. Kapsabel is rekken veel. Die baas in fix is COVID. Ik zie een man wat recht naar goesie. Als Toliman Zaro boet dat, zij kan me check dat die doet je pussy. Hallo. Die baas in fix is COVID. Ik zie een man wat recht naar goesie. Als Toliman Zaro boet dat, zij kan me check dat die doet je pussy. Die baas is soos COVID. Ik zie een man wat regtig hoesie. Hallo bitch, wie wil snitch?
You fucking bitch. You fucking bitch. Als de manskap praat op de grond, ik kan niet verstaan nie. Moet nie vir foto's vra nie, ek bly met toets. Vandag is in sy poes, skielik is hy ou nie daar nie. Move met daar nie, vir 'n loser na gaan nie. Maak big en ek is nie klaar nie. Ek staan steek, gekoppel sy ja nie. Het wat is wat ek eers dra nie. Ek sag big, hulle mag te week. Jou heb iets gesê, toe ek sak in 'n plane. Onder 'n steek, weg om te week. Vat dit 'n koe, jou noem sal change. Vat ek jou beat, sal kom in 'n brains. Raak wys, dit dink dis games. Sy soek boons, gaat soek vir James. Niggas say burn, ek bring dit flames. Yo, is die kind of a warning shot wat die ouens gee, maar hier staan official soundtrack. So hulle gaan 'n music video drop, maar is die kind of a warning shot wat 21 en Pengy gooi so, want like 21 stiek aan uit, like ek wil julle beef met my. Send me your location, ek is binne in jou huis. Want julle wil mos nou ewe skielik beef, nee, wag. Nee, ek bring die kapsabel my bro. Nee, shout out 21 promo en Pengy. Like die twee ouens, nee, klas. Maar kyk jy man, maar as ek kinders moet nie vergeet om te subscribe. Ek moes terug gaan nou weer om te gaan luister, het ek iets gemissie. Maar soos dit vir my klink, is dit amper soos is 'n kind of a message wat hulle like hulle is 'n warning shot wat hulle gee. Julle wat wil beef, julle wat wil dis, is fyn, ons kan so maak, maar stuur my jou location. Kyk ons, is one-on-one die mee bro, is ek versus Jay. Maar onthou net, my kapsabel is Stinan en my broese. Maar ja, die move, kyk jy man, se kinders is die man.